Frans aan het werk nu. Ja. Gaan we naar binnen? Door die... Nee. Oh, Door de poort. door de poort. Kijk, staat erop. Zal die daarvan opkijken, net zoals jij, als we nou binnenkomen? Natuurlijk. Ja? Ja, weet ik niet. We zijn niet de hele dag op jullie aan het Soms... wachten. Als je het niet erg vindt. Nee, dat is maar goed We ook. zaten er niet klaar voor. Nou, erbij. Nee, soms heb je van die mensen die blijven onder alle omstandigheden onverstoorbaar. Oh, nou. Van wanneer is het pand? 1922. Hangt dat er altijd? Oké, ik ben in de tuin. Wel toepasselijk. Oh, daarom heeft hij natuurlijk niets in de gaten gehad. Nee. Ja, dit moment heb je gemist. Hoezo verrast? Goedemiddag. Goedemiddag. Verrassing, Frans. Wat een verrassing. Hallo Frans. Nou, Hi. Ik ben Frans Verstraeten? Bas van der Zwaan, L1, programma Ongerweg. Oké. Een programma dat wij maken door totaal out of the blue bij mensen op bezoek te gaan. Nou, dat is goed. Dus gelukt. Babke was met de compost bezig. Ja. En die had zoiets van, wat heb ik nou op mijn fiets hangen? We hebben al kennis gemaakt met jullie tuin. Fantastisch. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Ja, wat leuk. En dat jullie een aantal passies delen. Kunst, beelden. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Ja. Zo. Wat een ongelofelijke plek. Dit is ook, dit onmiskenbaar een atelier. ja. Delen jullie dit atelier? Om Ja, af te werken wel. sowieso de werkplaats waar de bronzen beelden worden afgewerkt. En voor de rest hebben we ons eigen atelier. En ja, Oh ja, een elastiekje. Dan toch op de tv. nee, dit is de werkelijkheid. Kijk. Ingetrokken elastiekjes op mijn wangen zo en stof op mijn voorhoofd. Ja, maar zo zie jij er een groot gedeelte van de dag Zo uit. zie ik er een groot deel van de dag uit. En zweet op mijn voorhoofd, zeldzaam voor veel mensen, maar het gebeurt wel. Nee, maar dat gebeurt toch als je werkt? Ja, Want, ja. Babke zegt ook van ja, maar ik heb vieze handen. Maar ja, dat is alleen maar leuk als je uitstraalt dat je een passie hebt. Ja, zeker. Wij kunnen romantiek vermengen met hard werken. Ja, dus dat is wel leuk. Maar Romantiek van kunstenaarschap. Maar hoe mooi is het Ja. om te leven ook van je passie? Wij ervaren het allebei als heel bijzonder, eigenlijk. Ja, dat we met gevoel, emotie, dat zetten wij dan om in beelden. En dat we er ook nog van kunnen leven. Dus, A dream come true. dream come true, ja. Wat ik heel mooi vond, is dat Babke net vertelde. Ik kan amper geloven dat jullie hier pas 2,5 jaar wonen. En dat eigenlijk uit een omgeploegd weiland Ja. die tuin is ontstaan. Ja. En dat jullie dat eigenlijk min of meer op gevoel, intuïtief, hebben uitgetekend met stokken. En Ja. begonnen zijn Ja. met de paadjes. Ja. En dan ontstaat er zoiets. Nou ja, je zei het zelf al, gevoel, passie en inzet. Ja, daar ontstaan mooie dingen uit. Dat moeten ook, denk ik wel, eigenschappen zijn van een kunstenaar, toch? Ja, wat is het? Ja, je hebt dan toch wel een soort van creatieve visie. En dat wat in je hoofd zit, probeer je dan te uiten. En de een schildert, de ander kleidt. En sommige kleien en planten bloemen. Jouw beelden, even afgezien van het feit dat ze over het algemeen, wat ik tot nu toe gezondheid gezien heb, groot, maar vooral ook heel krachtig. Ja. En ze zijn ook heel klein. Ik maak ook wel eens zulke kleine beeldjes. Oh, je maakt ook wel eens kleintjes. Ja. Het is in alle maten. Maar ook al zijn ze klein, zijn het dan ook kleine gorilla's? Of kleine stiertjes? Gezondheid? Ben je allergisch voor bloemen of zo? Nee. Kleine krachtige beelden. Ja, alles moet erin zitten. Dus, En het meisje met de strik, is dat iets van jou? Ja, van Bakken. dat zijn mijn werkjes. Ja. Is dat exemplarisch voor jouw werk? Ja. Het lieflijke en het... Ja. Innemende.
Innemende. Innemende, liefelijke beelden, ja. Ontwapenend. Wat Ja. zeggen mensen allemaal? Ja. Allemaal leuke dingen, ja. Ja. Wat grappig dat dat dan zo... dat zo'n contrast is. De power en de kracht in jouw werk en het lieflijke, innemende in jouw werk. Ja, het combineert heel goed. Het zal nog aparter zijn als het andersom was. Dat jij hele lieflijke dingen... Ja. Nou ja, goed. Nou, Ja, wie kan weet. ook. Kan ook. Maar wel complementair aan elkaar dus. Ja. Ja. Wat jullie dus in het dagelijkse leven ook zijn. Want ik vroeg net aan... Ik zei net tegen Babke, volgens mij zijn jullie een echt team, hè? Ja. Weet je, raad eens wat haar antwoord was daarop. Ze verzint het en ik doe het. Een dreamteam, Ja. Ook daarin weer complementair aan elkaar. Zij verzint het en ik doe het. Alleen in de tuin, hè? Ja. Wonen jullie hier met z'n tweeën? Ja. Wat een enorme biotoop dan. Ja, ik probeer alles weer mooi te maken. Het heeft hier 7 jaar leeg gestaan. En toen kwamen we dit tegen en gelijk gezegd, dit is het. En nu zijn we alles weer aan het opknappen. Heb je wel eens het gevoel van, waar ben ik aan begonnen? Nee. Want het is natuurlijk wel heel veel werk, hè? Nee. Maar we hebben ook geen We hebben geen deadline. We hebben geen... Ja, dat klinkt misschien gek, maar we hebben ook geen plan. Zo van, oh, dan moet dat en dan. En, dus we leven zo en we doen. En dan is er open atelier. Denk je, oké, open atelier. Nou ja. Daardoor krijgen we geen stress. Er zit gewoon geen tijd ergens aan verbonden. Nou, af en toe een beetje stress. Klein deadline'tje of zo. Nee, ja, op maar atelier, over dan een ga je week weer moet het even wat klaar doen. zijn. Nou, dat maar- wilde ik vragen Ja. net. Is het allemaal vrij werk, maar jullie allebei ook in opdracht? Ik werk heel veel in opdracht. Ja. En wat zijn dan... ik word betaald om nieuwsgierig te zijn, hè? Wat zijn dan opdrachtgevers die het innemende werk van jou zo graag willen hebben? Ja, het verschilt. Het gaat van oud naar jong. Ik heb wel leuk. Ik heb ook jonge opdrachtgevers. Dus mensen, ja, dat is best wel jong voor bronzen beelden te verkopen. Mensen in de 30. Oké. Dus dat is best jong, hè? En ja, mensen laten dingen maken. Het spreekt ze aan. Ze bedenken zelf iets. Dat ga ik maken als het kan, als het past in wat ik maak. Hè. Dan moet wel mijn stijl al dat moet aanspreken. En dan kunnen we verder in... Ja, maar ik wil dit of dat erbij. En dan maak ik dat. En dan maak ik ik maak alleen maar unieke beelden. Bijna. Dus dan maak ik het echt. Zeg jij wil iets, dan maak ik dat beeld alleen voor jou. Dat laat ik 1 keer gieten. Dus dat kan ook heel... Ja, ik kan heel specifiek iets maken voor degene waarvoor ik het maak. Maar er zijn er nooit 2 dezelfde. Ik kan wel dingen opnieuw maken, maar er is geen mal. Dus ik kan wel weer zo'n jurkje en zeggen, ik vind de strik leuk, dan doen we lekker weer een strik. Maar ja, die strik is nooit, ik boetseer het gewoon helemaal opnieuw. Strik is nooit helemaal De strik helemaal is hetzelfde. nooit hetzelfde, het is natuurlijk wel een strik. En jouw opdrachtgevers, Frans? In Eh, welke tak van sport moet ik die zoeken? Ja, Of is dat ook heel divers? Ik doe ongeveer 50-50, eigen werk en af en toe een opdracht. En ik verkoop wel heel veel, ook al via galeries, hier in Nederland en in het buitenland. Maar ik maak eigenlijk wel vaker eigen werk. Ja, Babke maakt ook heel vaak eigen werk. Maar iets minder veel opdrachten dan... Maar die enorme beelden van jou, hè, komen die vaak bij mensen in een tuin terecht? Of in de binnenplaats van een bedrijf? Ja, even kijken, waar staan er nu? Mijn allereerste grootste die staat in een keuken bij een particulier. Ja, In de keuken? Je kunt maar ruimte hebben. Ik bedoel, dat is echt heel leuk. Paard, gorilla of stier? Nee, gorilla zelfs. Gorilla! Ja. Dit hele ding, die Maar dan die helemaal. achter in de tuin. Die achter in de tuin staat. Bloody hell. Ja, nee, leuk.
En er staat, Geweldig ja, en idee. voor de rest staat Zo'n ding er, gewoon in je keuken te knallen. ja, ja. Dat is toch geweldig? En voor de rest heeft daar iemand een neushoorn in zijn tuin staan en in Rotterdam iemand een neushoorn op zijn dakterras. Dus ja, het zijn particulieren die dan... En begeleid jij jouw kunstwerk, hè? Even hè, de neushoorn voor het dakterras, hè? Ja. Die begeleid jij tot de plek? Meestal wel, ja. Ja, nou, toevallig nou, dit dakterras was iemand die had dan weer contact met iemand die een hijskraan had. Dus dat Ja, moest oké. even wachten. Maar goed, dat had hij zelf geregeld. Maar in de tuin en zo, dat ja. Ja, leuk. Ja, Ja, enorm leuk. ja, ja. Goh. Een soort van avonturen, ja. Geinig, hè? Dat we hier zomaar... Hè? Jij, Zomaar. ja, jullie stonden vanochtend op en jullie wisten niet dat... En andersom ook. Nee. Maar jullie- Is dit voor deze plek, is dit wat jullie betreft voor altijd? Ja, Ja, dat wel. Ja. Ja, met dat idee moet je het wel doen. Ja. Anders dan is het niet meer leuk. Het is allemaal zo groot. Dus ik, ja, nou ja, als het maar, ik koop geen plantje, maar ik koop kratjes, weet je. Ja, ja. gewoon 24. Je kan het natuurlijk niet. Dus dan moet je allemaal wel denken, ja, dit is voor eeuwig en eeuwig, voor altijd, voor ons in ieder geval. Zolang we hier mogen rondlopen, maar ja, wel. Ja. Babka had, ik zeg, wat is nou jouw favoriete plekje? Nou, ze heeft een aantal favoriete doorkijkjes in de Ja. tuin. Hebben jullie een gezamenlijk plekje waar jullie na een lange dag dan... ik zag ergens wel wat wijnflesjes staan in het kastje. kas? Kan dat? Oh ja. Ja, dat is ook wel leuk. Dat we af en toe wel zo aan het eind van de dag wel Ja. of een pot thee en een fles wijn. Een beetje Nog naar de vaker een ondergaande pot zon thee zetten. dan een fles wijn, hoor. Maar goed. Maar om het romantisch te houden. Een heerlijke pot thee. Gewoon heerlijk. Ja. Ja, nee, ja, in de kas. En als het dan slecht weer is of niet, dan meestal wel met mooi weer dan nog naar de ondergaande zon kijken. Dat kunnen we hier ook zien. Ja, het is fantastisch. Dus, Die horizon is onbetaalbaar. ja, zeker. We hebben in Meers hebben we een beetje geoefend. Ja, het is 5. Ja. Zo van, oké, hoe gaat dat met huis, atelier Ja. en tuin? Maar het lag allemaal uit elkaar. En dit was een gigantisch geluk dat we dit alles bij elkaar zetten. Tot in de... Frans, Dank u wel. dankjewel. Ja, dank u wel. Dankjewel. Dankjewel Ja, dankjewel. voor een kijkje in jullie keuken met Goré. Ja.